Ah, nou, dit is onze derde stop op onze vogeltocht door Zeeland. Ja, we maken weer een rondje door Zeeland, zoals gewoonlijk. Rond het Grevelingenmeer gaan we. We maken een paar stops. En één van die stops is hier bij Zonnemeer. Een leuk dorpje, heel toeristisch, nu heel rustig, want het is winter. Maar hierachter is het wat drukker. Er zitten namelijk 18 tot 20 wilde zwanen. Zitten hier op dat weiland. En ze fourageren daar ook daarachterop, op de akker, met wat grauwe ganzen. Het zijn onze eerste wilde zwanen van dit jaar. Ik heb ze nog niet eerder gezien, ook dit najaar nog niet. En die wilde zwanen die overwinteren hier vrijwel elk jaar. Dit is echt een gekende omgeving om wilde zwanen en kleine zwanen te zien. Hier en daar blijft het loof, het afval van de oogst, op de akkers liggen. En daar fourageren die zwanen op. Prachtig om te zien! Ja, we vinden die wilde zwanen een stuk eleganter. Nog dan knobbelzwanen. Dat heeft vooral te maken met de vorm van die kop. En die mooie geel-zwarte snavel. Maar het is een hele elegante verschijning. Nou, ze zijn er nog even. Het zijn wintergasten. Zometeen vliegen ze naar het hoge noorden om daar te gaan broeden. En wat ook mooi is, deze groep bestaat uit volwassen wilde zwanen. Maar er zitten ook heel wat jonge wilde zwanen tussen. Die je herkent aan hun bruinige verenkleed. Oh, een blauwe kiek erachter. Huh? Of niet? Huh? Nee, het zal een meeuw zijn geweest. Het zou een meeuw zijn. Ja, dat was een meeuw.